Ik ook nou die dag voor mensen wat me gevraagd, zien zij maakt video's en zij is op die podcast bezig. Ze willen ja, maar ik wil me veel meer naar beloofd en motiveren en zeggen, maar hoe dat die verhouding 15 jaar was, zij kan nog steeds beter krijgen die beter. Zij hoeft niet je leven te vatten. Zo ja, dat is basically ook wat ik doen. En iedere vrouw wat op vindt, voor zich in mijn video gezien. Zij is welkom om live samen te gaan. No problem, als ik die buiten wat zij voelt ik is verkeerd. Of wat zij voelt ik het is. Wat zij voelt het is jou. Zo ja. Dat is gezien. Zo is 18 tussen dat is voor mij maar wel houden, maar ik zie niet. Ze mijn vrouw mensen zien niet. Ik kan het zien, maar laat ze verstaan. Hoe staan ze? Zij zoeken nog verhouding. Je kan vliegen of whatever, koppel of whatever, maar zij zoeken nog verhouding. Nou, zij wil lijn aan die deal, is fijn. Zij het ene ooit zo aangelopen, wie is aan het begin? Zo, ja, dat is dat. Zo, vrouwmensen willen leren, voel ik het dik voor jullie niet. Als die personal het dik is, zo'n motivation aan. Maar veel mensen, zo, niet voel ik het dik voor jullie niet. Zoals ik ook voor vrouwmensen altijd ook zie, en wat ik communication zit voor relationship, ik zal altijd wel zeggen, als ze zeggen, nou, die en die het gebeuren, we pakken die en die het doen. En dan zal ik altijd wel zeggen, maar hoe voel je? Ze moet naar de verhouding gewoon happy te zijn. Hoe voel je? Ze moet iemand om je heen of iemand in je leven om happy te zijn als een vrouw. So, ik motiveer aan alle twee kanten. Als je dat ik bias is over dingen. So, ik motiveer aan alle twee kanten, maar vrouwen mensen voelen, we moeten altijd iets in hun leven hebben. So, ja, dat is dat. Maar ik is heel personal tik op vrouwmensen. Dus je moet me niet misverstaan. Ja, die video is een beetje lang, zo erg dat ik het deel in 2 parts. Ja, jullie zien zeker de goud t-shirt aan zo. Als je belangstelling in t-shirt, ik kan mijn inbox, dat is ook een brein van mij. Ik kan mijn inbox en dan zal ik je